Hoi, mijn naam is Gerrit Schuurman en ik sta hier namens Downtown. Hier heb ik erbij gepakt voor ons een nieuw merk dit jaar, namelijk Battalion. En Battalion heeft een hoop redelijk unieke dingen, dus ik vertel er jullie graag meer over. Dit is om precies te zijn de Global Warmer die ik er nu bij heb gepakt. En de Global Warmer is eigenlijk gericht op een wat meer freestyle snowboarder die eigenlijk alles in het park wil doen. De zipline wil pakken. Misschien zelfs een beetje wil budderen en ook nog steeds gewoon de grote kikkers wil kunnen pakken met zijn board. Daar is hij een beetje op gericht, daar hebben ze hem voor gemaakt. Natuurlijk kan hij gewoon goed op de piste boarden, maar in het park komt hij echt het best tot zijn recht. Hij heeft een mellow camber, zoals we zullen zien hier. Hij heeft gewoon een camber, loopt redelijk tip to tail. Hij is alleen niet al te hoog gemaakt, ze hebben hem een beetje gemiddeld gehouden, de camber. Niet te streng, niet te vlak. Hij heeft gewoon genoeg spanning in dit board, maar nog steeds comfortabel eigenlijk, om het zo te noemen. Zijn 3D profieling, en dat is eigenlijk natuurlijk wat wel uniek is aan Battalion. En ik ga het even op onze close-up camera laten zien. Hier aan de zijkant zien we dat de edge eigenlijk wat omhoog getild wordt. Deze kan natuurlijk hetzelfde. En wat ze hebben gedaan bij dit board, omdat hij natuurlijk heel erg freestyle gericht is, en we nog steeds een nose press willen doen of een tail press willen doen, hebben ze het vlakke stuk in het board hebben ze eigenlijk heel breed gehouden. Dat noemen zij ook wel de Jib 3D. Zorgt ervoor dat jij nog steeds een goede nose press kan doen. Dat je stabiel op een box of op een rail een nose press, tail press kan doen. Dat je nog steeds stabiel kan ollieën of nollieën. En nog steeds eigenlijk ook weer dat vergevingsgezinde erbij krijgt. En ja, ervoor zorgt dat jij minder snel een edge pakt. Dat is het 3D verhaal. De flex van het board is een wat softere flex. Hij komt net uit de verpakking. Dat is een wat softere flex. Makkelijk te jibben, makkelijk te pressen. En comfortabel daardoor. Vergevingsgezind, torsioneel ook wat flexibeler. Zodat je makkelijk kan manipuleren eigenlijk het board. En makkelijk je edge een beetje op kan tillen. En makkelijk een trick net wat verder kan tweaken. Dat soort dingen. Er zit een light core in en dat wil zeggen dat hij uit 50% polonia en 50% poplar bestaat. Maakt hem lekker licht en dat geeft hem gewoon echt flink veel pop. Wat ze nog hebben toegevoegd om het board nog meer pop te geven is het CST verhaal. En wat CST eigenlijk betekent is, ze hebben een soort buisje, hol buisje carbon, hebben ze in het midden van het board gelegd. Hebben ze hier zo in het midden gelegd. Dat geeft hem heel veel pop. Hij wil heel graag terug naar zijn oude shape. Terwijl het torsioneel gewoon lekker flexibel kan blijven, het board daardoor. Om hem nog meer grip te geven als het ware. En wat meer te laten dempen. En het zal zeker ook gewoon weer in zijn pop helpen. Hebben ze hier bij de bindingen hebben ze de carbon stingers hebben ze gelegd. En dat zijn een soort matte carbon. Die hier zo lopen. En natuurlijk aan de andere kant ook weer hetzelfde. Dat... Een soort matte carbon dempen natuurlijk en zorgt ervoor dat jij ook meer kracht op je edge kan gaan zetten. Dat hele verhaal hebben ze ingepakt in fiberglass en dat is hun Biax fiberglass. Dat wil zeggen dat het in twee richtingen ligt, dat zorgt ervoor dat hij meer pop krijgt, heel stevig wordt het board, maar dat hij alweer eigenlijk deze richting op gewoon lekker zijn flex kan houden. En zodat hij vrolijk en speels aan wil blijven voelen. De base is een extruded base. Betekent dat je hem niet super vaak hoeft te waxen. Dat hij over het algemeen lekker voordelig gemaakt kan worden. En dat je gewoon hem heel makkelijk kan repareren als er bijvoorbeeld een kras of iets dergelijks op komt. Dus dat is zeker als je veel rails rijdt, is zoiets vrij positief om erin te hebben. Nou, dat hele verhaal samen maakt dus de Global Warmer van Battalion. Als jij nou meer wil weten over dit board of over andere boards, kom even langs bij ons in de winkel. Dan vertellen we jou er heel graag nog meer over. En anders kan je altijd even kijken bij downtown.nl. Daar vind jij altijd nog veel meer informatie. Dit is de Battalion Global Warmer.